maken. Al die Belgen heen. Ik wil me huren. Hebben we er zin in? Al die Nederlanders heen. Hebben we er zin in? Geweldig. Wij zien de 7 punten. Jongen. 7 punten. Uit Loraatje zijn ze gekomen. Helemaal uit Loraatje. 4 minus 4. Daar staan ze. 4 minus 4. En 7 punten op de achtergrond. Jongens, hartstikke chic. En zelfs van achter de gordijn werden ze nog geregisseerd om te zeggen van de moest niet in, de moest niet handel. Ze hebben het helemaal voor elkaar. Mogen we een eindaverend applaus voor 4 minus 4. Dankjewel.